Het is daarom de hoogste tijd dat de samenleving meer hoort, meer ziet en meer weet over onze agri- en foodsector. Nevens de initiatiefnemers maakt het nieuwe kanaal net een boerenpromotiestuurder worden. Ik al liek het in haar eigen promotiefilmpje misschien wel wat zo. Farm and Food TV Channel. Doel is wel om een chinloodjaren te litten, bijgelijks in de plofkipfilmpjes. Voor die lage prijzen in de supermarkt heeft de kip een rot leven gehad. Je moet van de beesten horen om daarmee om te gaan. Waardoor dan ga je meer bestaan. Nevens de boer, melkveehouder en piekenboer Stienjes leidt er wel een taak voor het tv-kanaal. Ik verneem nooit dat het eigenlijk duidelijk gemaakt wordt dat wij wel affiniteit hebben met beesten. Dat wij leefden voor de beesten. Dat mis ik altijd uiteindelijk in de programma's. Het wordt soms geromantiseerd of totaal net, maar het werkelijke beeld heb ik het idee dat de mensen net meer weten. En bij de melkveehouders in Dokkum is het nijs van een nieuwe boerenstuurder al aan. Zo zelfs in naar zo'n zender? Ja, ik ben er wel nieuwsgierig naar. Ja. Ik denk net dat ik er 24 uur duizend zie. Ik heb er eigenlijk niet iets voor, maar ik denk dat ik er best wel eens even naar zie. Ja. Nevens Meekma weten de mensen op het platteland nog wel hoe het er om een taak gaat. Maar toch beeldvorming in de media, in de stad, net meer. Ja, ik denk dat men op dit moment toch een soort denkt dat het alleen nog maar om een productie gaat. Maar het is volle mooier om te zeggen van sjugger naar zijn stal en sjugger eens in. En kom er dan achter dat in zijn stal het wolwezen volle grutter is dan dat het 30 jaar in wie in de grubstal. Werd de kei vast in. Geen rondte heen, heel warm weer. En jullie hebben ze daar al rondte. De boeren zijn al enthousiast. Nou de rest van de sjoggers nog. Van 1 september af begint de stuurder op internet met 24 uur boerentelevisie. Later in de maanden komt het echt op televisie.